Top. Hey Jente, slaagt het een beetje? Jawel. Is het erg om op de kop te hangen? Nee. Hey, wat vind je zo leuk als survival je? Lekker klimmen, lekker draven. Ja. Lekker wietje mijn oren, vriendjesbadje. We zijn hier in Jesterzee bij de survivalbaan. Bij de EBC op het terrein. En waarom doe je hem dit? Nou, we doen het hoofdzakelijk om de mensen een beetje in beweging te krijgen natuurlijk. En de sport een beetje te promoten. En kent het een beetje goed? Ja, heel goed. Waarom? Omdat ik eigenlijk snel jij nog bij de minus te zetten, maar ik ben met mijn beste vriendje ben ik hierheen gaan. Omdat we hoe gaat het goed voor weer. Ik wil wel wat meer uitdaging, dus nou ben we hier. Nou, best gewoon lekker buurt en ik heb best vrij om lekker te klimmen. Lekker door de drek. Dat is altijd wel leuk. Klinkt echt alsof het heel erg vies en smarrig was, want klimmen door de drek en zo. Vies dat net erg? Nee. Waarom net? Het is wel leuk en ik ga gewoon naar huis en ik ga in de douche of zo.